Zo. Oh jezus, zo mega vlak. Zo stond er ook nog. Zeg, heren, goedemiddag. Mag ik ook vragen wat er in vredesnaam heeft u op zaterdagmiddag gedaan? We zijn uit Venlo gekomen en we hebben een druivige start gehad, dat moet ik rustig weten. We zijn vanmorgen vertrokken bij de Gaaspiep en onze stamcaféhouder Herman de Koning is afgelopen donderdag overleden. Ik moet zeggen, we hebben met 300 man hebben we een prachtige eerbetoon richting Herman gedaan. En in de tussentijd heeft Slechte Riet Kabinder ook weer worst gebracht. En die worst willen we Geer en nog Hoergeit hier adjudant en ook de jeugdprins natuurlijk een adjudante kunnen overhandigen, zodat je ook maandag zo'n schitterend weer hebt. Ja. Dus we kunnen het natuurlijk niet garanderen, maar we gaan ervan uit, want ik verdient het. Samen met de adjudanten, ik ook. Samen met die Wuilenswoten, precies. En Maarten natuurlijk ook een beetje. Je verdient het om een goed weer te hebben. Dus het laatste jaar veel jubileum. Ander jaar heb je jubileum en dan komen we natuurlijk ook weer even hier. En door hopen we echt, we hebben zomaar borstbeers. En die gok je dan onder de armen verdelen. Niet onder je eigen armen, maar onder de armen mensen in, wie heet het door dat dorpje weer, Hasselheide en die van de Roodje weer. De KVA-kanaal. Ja, de KVA-kanaal. Ja, want die hebben dingen, dat is hartstikke goed duurder. Die vragen ook de klaagboom op te maken. Dus dat heb ik met alle egaars, ook die worsten, want het is niet één worst, het is gewoon worsten, zoveel hebben we nog nooit gezien bij hem. En ja, we hebben, ja dat is vervelend, we hebben een nieuwe baar moeten kopen. En dat ook een baarvader. Normaal gesproken steekt hij altijd fijn in de loods, boven op de zolder, tegen moor aan. Niet te vinden, maar die van die met zwart geld moet betalen van de witte kastelein. Nee, dat is zwart geld. Bouten, ja, bouten. Een van die twee. Die heb de zondagmorgen ook, dus dat is bij mij, daar zorg ik al een ganse jaar op. Maar in de tussentijd hebben we gewoon een nieuwe baar en dat zorgt ervoor dat we vandaag goed weer hebben en dat geen goed weer krijgen, want je verdient het. Mogen we alsjeblieft velden binnenkomen? Ja. Nee, dat is toch ook van ons, niet velden. Ja, zeker. De voorlichter, Prins was. Wat zeggen we ervan? Ik moet zeggen, ik ben nog een beetje aan het twijfelen. Ik zal even het jeugdtrio aankijken en mijn adjudant. Wat vind jij ervan? Jongens, we kennen de truc. Ja? Wegen ze er langs? Ja. Gemeuken langs, gemeuken langs. Slaan we. Nou, dat de worst doen we door aan bij, hè. Je maakt toch wat van hoogheid als je dan echt geniet ervan. Eerst een hoorkijk, zo is het leuk. Ja, geniet ervan. Goeie man, hey, geniet ervan. Veel plezier.
shirts mee aan. Oh jee. Doe jij even bij mij op? Ja hoor. Zit hij bij mij ook? Uitstekend. Aan twee kanten? Aan twee kanten. Binnenkomen. Alsjeblieft. Ja. Kumpie, Ja, zuster? Ja. Nou, ze hebben ze leuk gelopen. Ja, dames en heren, ik wil het weer van hartelijk bedanken dat jullie deze op 10 uur schoren en barren tot willen overleven. Want ik besef me heel goed hebben, het is natuurlijk een ongelooflijke opgave om de lange wandeltocht te moeten maken. Gelukkig had ik wat te drinken onderweg, hebben we begrepen. Voorop dat u de borrelpad overleefd hebt, wil ik een geweldige Velsen drinkklap. Dan alweer 1, 2, 3. Zelf van Joost nog weer, de G-klap alweer. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dames en heren, en we zitten als een prins last steeds heen klopt. Volgende kust weer. En dames en heren, let op. Binnen Bevertijn stond ontiegelijk veel shotjes voor het kloor. Voor iedereen om even om de leven en de moed in te drinken. Dus op binnen Bevertijn kan ik nog melden voor een drankje. En deze zijn onze prins voor het kloor. En heren moet je zeggen, heel veel. Tot dadelijk in de tijd allemaal. En wie van het door. Dankjewel Vos Maarten, Vos Builius, de 38e heb ik wel eens gehuurd, 39e, het is in de leeftijd en dan is dat die Vos Builius. Let hem al zijn, we hoeten Hans, die werd de Vos Builius, ik denk de 72e, maar ja, het kan hem maar zitten nog redelijk jong goed, maar goed, dat is hem met fouten, die sowieso niks op. Maar goed, begrijp ik ga niet over, we hebben inderdaad in Barre toch hebben mocht hier naar binnen komen en dit is gewoon. Het wil wie toeskomen. Het wil net zo goed wie toeskomen wie Trump zich ingevuld heeft. Trump was net aan hier op de Belgische dag hier de buitenzitting en er kwam Trump in een filmpje voorbij en die wil velden niet hebben. Je zegt, als ik velden heb, dan krijg je altijd ruzie met de artsen. En ik wil geen ruzie met arts hebben, want die hebben geen olie en die hebben alleen een brouwerie waar ze de beerkries, waar ze koffie moet kiezen en dat wil ik niet. Nogmaals dankjewel voor het fijne ontvangst. De warme ontvangst, dat weet ik gezegd, voor die zon natuurlijk. En we komen hier bij op. En we komen hier aan die op het terug. Dankjewel Bos Maarten, dankjewel Rolf van Elf, Hoergeet, adjudanten, geen Hoergeet en adjudanten, alle Belgische mensen, dankjewel.